Je relatie met je partner is niet per definitie voorbij. Als die verbroken is door jou of door de ander. Dat is iets wat wij vaak in ons hebben, dat we heel zwart-wit denken. Van, oh, toen was het er nog en nu is het verbroken. En natuurlijk is het ook goed om te erkennen dat er iets veranderd is. Wij hebben de keuze om een tijd de weg samen te gaan en ook het onderscheidingsvermogen om te voelen van wanneer dat niet meer kloppend is en om dan te besluiten om uit elkaar te gaan. En om respect te hebben voor elkaar, voor de weg die dan volgt, voor ieder van ons. Maar dat je allebei een andere weg uitgaat dan, betekent niet dat de relatie verbroken is in het hart. Omdat het goede wat er gebeurd is in je relatie, dat kan, als je je daarvoor opent, in je hart aanwezig blijven. En het is ook niet zo dat als je relatie voorbij is, dat dat dan betekent dat alles wat je met elkaar hebt meegemaakt in het verleden waardeloos is. Dat blijft van evenveel waarde. Ik was eens op een workshop van Jeff Foster. Ik hou ook heel erg van zijn YouTube-filmpjes. Jeff Foster is iemand die in zijn leven hele diepe depressies heeft meegemaakt en daaruit is gekomen en bloeit en over de hele wereld lezingen geeft, een jonge man. En hij kwam naar Nederland en ik woonde die workshop bij. Dus we deden daar meditatieoefeningen. En we konden vragen stellen. En een jonge man stelde een vraag. De relatie was verbroken met zijn vriendin. Maar hij had ook het gevoel om naar haar toe te gaan. Zal ik nog eens naar haar toe gaan? En hij vroeg aan Jeff Foster: wat is goed voor mij om te doen? Om naar haar toe te gaan of om mezelf juist te dwingen om niet naar haar toe te gaan. En Jeff Foster antwoordde toen: het maakt niet uit wat je doet, of je nu wel gaat of niet gaat, de verbinding die je met haar voelt is er sowieso. Het is alleen maar iets wat wij denken van: oh, nu moet ik heel sterk zijn en niet meer gaan en dan ben ik duidelijk, of ik ga juist wel en dan zal de verbinding er meer zijn. Nee, ik vond het heel bevrijdend om te voelen van, of om te horen van, het maakt niet uit. Omdat het van binnen zit. En een scheiding van een partner, dat is in de meeste gevallen heel pijnlijk, omdat je hebt je geopend. Je bent kwetsbaar en het scheiden voelt als een verscheuren vaak. Als het kan ook deels als een opluchting voelen en een ander deel is ook een soort sterven. In het Frans is het partir en mourir un peu. Dus uit elkaar gaan is een beetje sterven en soms een beetje veel. En het heeft ook heel veel waarde als je die pijn toe kunt laten, omdat die pijn je heel diep bij jezelf naar binnen brengt, bij je wezen, bij het. In eerste instantie voel je je vaak eenzaam. Eenzaam is het missen van de ander. Maar als je erbij kan blijven, dan kan het je bij je alleen zijn brengen. En het alleen zijn is het in jezelf kunnen staan en verbonden zijn met alles om je heen. Ook met jouw ex-partner. Maar daar is heel veel moed voor nodig.
om ermee te zijn en om daar ja tegen te zeggen. En hetzelfde geldt ook voor als je je partner hebt verloren in de dood. Om te zijn met de pijn, om de uitnodiging te aanvaarden om heel diep naar jezelf te gaan en om ja te zeggen. Vanuit het nee is er een vastklampen aan dat wat was. En dat zet je op een doodspoor. Dat houdt je gevangen in het verleden. Maar een ja opent. En het kan je brengen als je door die pijn heen kan gaan en door het verdriet kan aanvaarden. Dan zul je merken dat het golven zijn. En emoties zijn golven. Die komen en die gaan ook weer. En je kunt de schoonheid gaan ervaren van die diepe pijn. Van het missen van de ander. De diepe pijn van de scheiding. Die vaak aanhaakt bij verlies van iemand uit het verleden. En het kan je brengen bij jouw kracht, bij nieuwe mogelijkheden. Meer tijd voor je werk, meer tijd om andere mensen te ontmoeten. En een nieuwe ervaring van alleen op vakantie te gaan, bijvoorbeeld. En het hoeft niet definitief te zijn. In feite, als je bij jezelf komt en in je alleen zijn komt en kunt staan in jezelf en je partner, ex-partner leeft nog, dan kan het zijn dat jaren later of een jaar later of 3 jaar later je weer bij elkaar komt vanuit een rijpere toestand. Vanuit een gerijpt zijn, als je beide naar jezelf hebt gekeken en bij je alleen zijn hebt kunnen komen, en je komt dan weer bij elkaar, dan is er een rijpere relatie ontstaan. Waarbij je als twee bomen geworteld staat in je eigen grond en je takken contact kunnen maken met elkaar. Maar je hebt ook takken aan de zijkant en aan de bovenkant die van jou zijn. En die verbinding kunnen maken ook met anderen. Ik heb dat zelf ervaren. Ik heb 1 jaar geleden had ik de relatie verbroken met mijn partner. En dat deed enorm veel pijn. Ik heb die pijn gevoeld. Ik heb die pijn doorleefd. Ik heb ook ervaren de kracht die het me gaf om helemaal te gaan voor mijn werk, om helemaal te gaan voor mijn vakantie alleen in Ladakh. En wij zijn weer bij elkaar gekomen. En op een manier die zo anders is, zo veel mooier en zo veel rijker dan ik ooit had kunnen vermoeden. En de credit gaat ook naar mijn partner, naar wat hij gedaan heeft om zich te verbinden met zichzelf en om de dankbaarheid voel ik ook dat hij mij de ruimte heeft gegeven om de relatie te verbreken zonder enig verwijt. Of in ieder geval bijna zonder enig verwijt. Dat zegt iets over zijn meditatie, dat zegt iets over zijn rijpheid en dat zegt iets over zijn moed. Maar de kunst is om niet te denken van, oh, oké, nu ga ik de relatie helemaal verbreken, want over 1 jaar of 2 jaar komen we misschien weer bij elkaar. Omdat het dan geen volledig zijn is met de pijn en met het afscheid dat ook voor altijd kan zijn. Maar voor altijd is het nooit. Want zeker ook als je een seksuele relatie met iemand gehad hebt, dan blijft die verbinding altijd. Dat is zoiets intiems. En dat is zo'n opening naar elkaar, dat kan nooit helemaal weg zijn.
Dus dat is ook het mooie om het zwart-wit denken los te laten. Het alles of niets los te laten, maar het voelen van sowieso ben je verbonden. Ook als je allebei je eigen weg gaat. Ik ben benieuwd naar jouw ervaringen als je die wilt delen, want het is misschien ook kwetsbaar om het te delen. Het kan in de reacties onder dit filmpje. En ik neem een link op naar de filmpjes die ik gemaakt heb over relaties in de beschrijving onder dit filmpje.